So good day guys, die Don is terug op YouTube. So ja guys, ik is terug op YouTube guys. Is maar net een soort announcement guys. So ja, ik heb nou een content phone guys voor YouTube stuff. Ik heb nou die phone voor die YouTube. We gaan ik YouTube maken, ik weet niet. Kijk maar. Yo, nou ik like zie YouTube video's zien. Ik zie joh, de dingen ik zie die altijd. Nou, ik moet niet meer zo zien. Nou, ik moet echt niet meer zo zien. Ja, guys. Zo kijk je, guys. Nou was ik terug op YouTube, guys. Je gaat niet zo zien, je gaat het YouTube maken. YouTube maken. Zie je, je gaat het YouTube maken, guys. Zo ja, dit is een public announcement. Dit is terug op YouTube. Want ik heb net shorts gepost. Ja, ik heb net shorts gepost aan TikTok shorts. En dus ik maak eens op TikTok video's en post ik het op YouTube. Maar je gaat nu niet bij YouTube weer, guys. Ja, nog weer. Ah, moet ik niet video maken van mezelf. Oh, ik zie diezelfde wat ik later zie. Maar ja, dus kijk maar hoe week, dus kijk maar hoe gaan het, dus kijk maar hoe week. Ja guys, zo hij is hij. En die is die. Ja guys, subscribe en like en comment. Ik weet niet wat zo goed is, maar doe het hij man, doe het hij.